Ik zag net een heel sterke jonge vrouw. U gaat haar nou de komende tijd begeleiden. Als je dat zo zag, denk je, ja, die heeft helemaal geen begeleiding nodig. Nou, ik denk dat Mandy altijd een hele sterke vrouw is geweest. En ik denk dat ze daarin niet veranderd is. Door Mandy is wel een meisje die in de loop van de jaren daar wat in gehard is. Te hard is geworden eigenlijk. En ik denk dat het heel belangrijk is dat ze een stukje terug kan gaan naar haar gevoel. Hè? En wat voel ik nou en wat vind ik nou en wat zijn nou echte doelen in mijn leven? En ze heeft daar gewoon een stukje overleving gezeten de afgelopen jaren. Ja. En dat is eigenlijk ook het beeld wat je zojuist ziet. Een meisje die nog steeds aan het overleven is. Ja. Zij wordt begeleid en beschermd. Absoluut, ze gaat begeleid en beschermd worden. Al is de eerste inschatting nu van politie en justitie dat er geen indicaties zijn voor een onveilige situatie. Maar we willen dat voor de zekerheid goed aftasten. Vandaar dat er wel een heel degelijk veiligheidsplan onder ligt. Ze komt op een geheim adres te zitten nou. Absoluut, ja. Ja. En daar krijgt ze begeleiding om haar leven weer op te pakken, niet te vervallen, zoiets? Ja, nou, we gaan in ieder geval eerst goed Mandy zelf in beeld brengen. Door het laatste jaar heb ik natuurlijk volop contact met haar gehad, dus ik heb al een beeld. We vinden het goed of belangrijk om medisch onderzoek te doen, maar ook psychologisch onderzoek te doen. Om te kijken van hoe heeft het nou kunnen gebeuren met haar. Om vanuit daar te kijken, kunnen we daar een goede en passende behandeling op zetten. Ja. En dat doen we in principe voor alle meiden die binnenkomen. Dus we gaan dat bij haar uiteraard net zo zorgvuldig doen. Het grote verschil bij haar zit er dat ze in het buitenland in detentie heeft gezeten. En dus wij onvoldoende ervaring hebben om in te schatten wat doet dat met een mens. Ja. En dat is vrijwillig? Dat is absoluut vrijwillig. Maar niet vrijblijvend, denk ik. Nou ja, wij hopen gewoon dat Mandy adequate keuzes gaat maken. En wij kunnen niet meer doen dan faciliteren dat ze de mogelijkheden en de kansen krijgt. En daar willen wij ons absoluut heel erg voor inzetten. En dat hebben we ook al gedaan. Maar het is daarna aan haar. En nou goed, als ik gezien heb hoe zij zich het afgelopen jaar committeert aan de afspraken die ik met haar heb gemaakt. Er is werkelijk geen ene afspraak geweest waaraan zij zich niet heeft gehouden. Of waarin zij onder de afspraak heeft uitproberen te komen of zo. Dus we hebben absoluut een hele frisse en goede start gemaakt met haar. Zij heeft 5 jaar in de gevangenis gezeten. Ik hoorde u net zeggen, dat is misschien ook haar redding geweest. Nou ja, Mandy zat natuurlijk verstrikt in een ontzettend crimineel netwerk. En dat netwerk heeft haar ontzettend onderdrukt om de drugs te gaan smokkelen. Omdat ze anders dreigde met het vermoorden van haar familieleden. Zij heeft de allergrootste fout gemaakt om geen hulp in te schakelen of geen politie in te schakelen. He, dus dat is in ieder geval de boodschap aan iedereen die in soortgelijke situaties terechtkomt. En ik denk dat als Mandy het voor elkaar had gekregen om die drugs wel te smokkelen, dat daarna weer een vervolgstap had gevolgd vanuit de jongens. Ja. Er los van komen was in ieder geval geen optie geweest. En hoe hard de les ook is, daar heeft ze nu wel de kans voor om daar helemaal los van te komen. Dus het is haar redding geweest? Heeft het haar leven gered misschien? Ja, we kunnen natuurlijk niet voorspellen hoe het was gelopen als ze die drugs niet had gesmokkeld. Maar ik bedoel, we weten allemaal wel dat het een crimineel netwerk was. Dus daar hebben we absoluut onze zorgen over. Ja, ja. Het had veel verkeerder nog kunnen aflopen. Het had absoluut veel verkeerder kunnen aflopen, ja.